Alletje, ik kan je zo van nemen. Wat heb je dan? Hier. Om 6:10 vanavond kregen wij een melding van een woningbrand aan de Hoofdstraat. En bij aankomst van de eerste eenheden bleek het vuur ook al uitslaand en is dus eigenlijk direct opgeschaald naar grote en uiteindelijk zeer grote brand. Ja, daarom zeer grut. Het had te maken met het feit dat de brand zich in een hele korte tijd redelijk snel over het pand heeft weten te verspreiden. Daarnaast het gaat hier om oude bebouwing, waarbij altijd het risico ontstaat of bestaat dat brand snel naar naastgelegen panden kan uitbreiden. Is er nog sprake van personen in het pand? Of er personen in het pand aanwezig waren ten tijde van de brand is niet duidelijk. Wel is duidelijk dat de politie inmiddels de bewoners heeft getraceerd en dat alle bewoners in goede gezondheid verkeren. Vind je er nog bijzonder skeerlijke stoffen vrijkomen? Er zijn geen metingen verricht. Daarnaast kunnen we altijd zeggen dat iedere rook in feite giftig is. Dus of je nou te maken hebt met de rook van een barbecue of van een brand. Dus in de rook gaan staan is nooit gezond voor je. Is er nog sprake van een wietplantage of BMC4 nog net? We zijn nog niet zover dat we kunnen uitweiden over oorzaken. Dus daar kan ik op dit moment nog ontkennen dan wel bevestigen. Er is grut op inzet. Wat voor korpsen zijn er al hier omheen? Er zijn onder andere korps uit Jubbega, Gordendijk, Heerenveen en Jouwer aanwezig geweest bij deze brand. Ja. Want het liep wel slim of dacht je dit hebben we wel onder controle met deze macht van brandwachtmeester? Op dit moment is alles onder controle. Worden er ook al een aantal eenheden zijn aan het inpakken en gaan straks retour naar de kazerne. Dus wat dat betreft is met de huidige slagkracht is deze brand onder controle gekregen. En die weer wel nodig? Die was zeker in het begin hoog nodig. Ja. Oké, dus nou nablussen denk ik? We zijn nu aan het nablussen en dan zal zo direct alles afgeschaald en afgebouwd worden. En dan kunnen ook de laatste eenheden weer terug.